Als je aan een ziekenhuis denkt, denk je natuurlijk aan het beter maken van mensen. Maar denk je ook aan alle technologie die daarbij kijken komt. Van röntgenapparaat tot hartslagmonitor. Allemaal vormen van technologie waar ziekenhuismedewerkers dagelijks mee werken. Mijn interesse is gewekt en ik mag een kijkje nemen achter de schermen. Ga je mee? Nou, ik ben Nicky Hendricks, ik ben 23 jaar. Ik werk op de radiologie als laborant. Dat doe ik nu 2,5 jaar. En ik werk dan zowel op de röntgen als dat ik ook MRI-scans maak. En daarnaast ben ik ook nog bezig met een researchproject. En wat is een radiologieafdeling precies? Nou, de radiologie is eigenlijk vrij breed. De meeste mensen kennen het inderdaad van de röntgen. Maar ook bijvoorbeeld MRI-scans, CT-scans, echo's. Ja, echo's denken de meeste mensen toch aan zwangere vrouwen. Maar met de echo kunnen we nog veel meer van het lichaam in beeld brengen. Bijvoorbeeld organen in de buik of ook spieren. Dat zijn dingen die toch wel allemaal bij de radiologie horen. Hoe ziet een gemiddelde werkdag eruit voor jou? Nou, als ik gewoon een dagdienst heb, beginnen wij om 8 uur. Dat is een beetje afhankelijk van als ik bijvoorbeeld op een röntgenkamer sta of op de eerste hulp. Dan is het echt maar afhankelijk van wat er binnenkomt. Dan gaan we ook vaak door het ziekenhuis heen foto's maken. Bijvoorbeeld op de intensive care, waar patiënten eigenlijk niet naar beneden kunnen komen voor een foto. Komen wij met een mobiel röntgenapparaat naar hun toe. Als ik bijvoorbeeld op de MRI sta, hebben we vaak van tevoren eigenlijk al een heel programma van hoe de dag eruit ziet. En gemiddeld is dat dan denk ik 3/4 patiënten die van huis komt voor onderzoeken. En 1/4 patiënten die hier in het ziekenhuis liggen die voor spoedonderzoeken moeten. Daarnaast draaien we ook avonddiensten, weekenddiensten en nachtdiensten. Als er midden in de nacht een auto-ongeluk gebeurt, hebben mensen ook foto's nodig. Dus er is 24 uur per dag bij ons iemand in huis die röntgenfoto's, CT-scans en echo's maakt. Waarom ben je dit werk gaan doen? Nou, ik vond de combinatie van het medische, het sociale en het technische heel leuk. Het medische heb ik sowieso altijd heel interessant gevonden. Heel leuk om dingen te leren over ziektebeelden en over het lichaam. Ik vind het heel leuk in mijn werk dat ik echt contact heb met patiënten en ook heel veel verschillende soorten patiënten. Echt van kleine kinderen die gevallen zijn en die een zere pols hebben tot nou, toch ook echt wel zieke patiënten, soms met uitgezaaid kanker, die natuurlijk heel anders bij ons binnenkomen. En daarnaast het technische, wat het gewoon ontzettend uitdagend houdt en wat ook zoveel blijft ontwikkelen, ook de komende jaren, waardoor het gewoon heel leuk en uitdagend werk blijft. Kun je eens uitleggen welk apparaat dit is en hoe je het gebruikt? Nou, we zitten hier bij de MRI-scan. MRI staat voor Magnetic Resonance Imaging. Zoals het eerste woord magnetic al zegt, is het eigenlijk een hele grote magneet. Tesla zegt iets over de sterkte van de magneet. We hebben hier bij Isola op dit moment 3 MRI-scans staan, waarvan 2 1,5 Tesla en 1 3 Tesla. Die 3 Tesla is dus 2 keer zo sterk. We merken bijvoorbeeld ook als we op de 3 Tesla machine dat dingen ook sneller worden aangetrokken. Ik merk dat zelf bijvoorbeeld met het BH-bandje. Daar heb ik op de 1,5 Tesla eigenlijk geen last van. Maar als ik rond de 3 Tesla loop, merk ik dat dat wat aantrekt. En waarom zijn die verschillende sterktes er precies? Nou, de 3 Tesla machine is dus sterker. Kunnen we wat kleinere plakjes bijvoorbeeld scannen? Hebben we meer signaal? Maar daarnaast geeft de 3 Tesla machine ook meer artefacten. Dus als iemand bijvoorbeeld iets van metaal in zijn lichaam heeft, zoals een kunstheup, dan kunnen we dat best scannen. Maar dan kunnen we rondom die heup kunnen we eigenlijk niks zien, omdat dat heel veel verstoring van het beeld geeft. En dat is op die 3 Tesla machine weer veel meer dan bijvoorbeeld op de 1,5 Tesla machine. Wat zien we hier precies in beeld? Nou, we kijken naar een MRI-scan van een hoofd. Deze patiënt is bij de neuroloog geweest met klachten in het looppatroon en coördinatiestoornissen. En ze hebben een MRI-scan gemaakt. We maken dan altijd een aantal verschillende korte scans. En ze zien hier een paar van die scans die we gemaakt hebben. De bovenste 2 scans kijken we van boven naar beneden door het hoofd. Deze scans zijn met dezelfde techniek gemaakt. De ene is zonder contrastvloeistof en de andere met contrastvloeistof. Wat je dan heel duidelijk ziet, deze rechts is zonder contrastvloeistof. Nu zien we al wel een gebied wat nou, toch wel wat afwijkend lijkt. En als we dan op de scan met contrastvloeistof kijken, zien we heel duidelijk dat dat daar wit aankleurt. Dat is dan de contrastvloeistof. En dat we daar toch wel naar een afwijking zitten te kijken. Je ziet ook heel duidelijk in de hersenen een verschil tussen links en rechts. Daarnaast kijken we ook in andere richtingen door het hoofd. Hier kijken we bijvoorbeeld van de zijkant van links naar rechts.
Dit is een techniek waarbij we vooral vocht ook in beeld brengen. Nou zie je hier weer die afwijking en dat er eigenlijk ook best wel veel vocht omheen zit. Dat is iets wat we bijvoorbeeld op die andere scan niet zagen, omdat dat weer met een andere techniek gedaan is. Was het moeilijk om hiermee te leren werken? Nou, ik vond het wel lastig om de MRI een beetje onder de knie te krijgen. Er zijn toch wel heel veel verschillende soorten scans en verschillende instellingen van die scans waar je naar moet kijken. Het heeft wel een tijdje geduurd voordat ik dat een beetje onder de knie had. En in hoeverre sloot jouw opleiding aan bij de dingen die je nu doet, dus ook bij bijvoorbeeld dit apparaat? Nou, op zich voor mijn opleiding heb ik wel basistechniek over MRI gehad. En we hadden op de opleiding ook een MRI op school, dus ik heb ook wel een beetje kunnen oefenen met daarmee te werken. Maar ik heb na mijn opleiding nog een extra opleiding voor de MRI gedaan en dat heb ik wel heel zinvol gevonden om ook echt dingen aan te kunnen passen tijdens het scannen. Super interessant zo'n kijkje achter de schermen. Dat vind ik nou leuk. Had jij verwacht dat er zoveel tech in een ziekenhuis zou zijn?